Ik ben in Sittard. De naam is vermoedelijk afgeleid van Seite, wat verder teruggaat op het oud-Hoogduitse Site, dat hoogte of berghelling betekent. De plaats ligt inderdaad tegen een helling, de Kollenberg. Ik kom langs een opvallend herenhuis uit 1905 in late neogotische stijl. De bijbehorende tuinmuur bevat een kasteelachtige poort. Direct om de hoek loop ik langs Casa Mia, dat in 1903 is gebouwd als koetshuis. Op dit moment is er tijdens de herinrichting van de Geleenbeek een historische kademuur blootgelegd. Een bijzondere vondst die nog maar eens benadrukt dat het water in de stad al sinds vroeger een belangrijke plek inneemt. De wandeling voert me langs de Keutelbeek, een aftakking van de Geleenbeek. De beek heeft een lengte van ongeveer 3 kilometer. De Keutelbeek begint in het stadspark Sittard, een kleine 100 meter stroomafwaarts van de Ophovenermolen. De Geleenbeek vertakt zich hier in 2 stromen. De linkerstroom wordt de Keutelbeek genoemd en de rechterstroom de Molenbeek. De Ophovenermolen is een watermolen, gelegen in het voormalige gelijknamige dorp Ophoven, dat nu een wijk vormt van Sittard. De molen, die tot Rijksmonument is verklaard, heeft een middenslagrad met een middellijn van 5,92 meter en is gesitueerd op de linkeroever van de Geleenbeek. Ik sta op de Kollenberg, een 100 meter hoge heuvel. Geografisch gezien is de Kollenberg een kleine heuvel aan het einde van het plateau van Doemrade en vormt hij de noordelijkste heuvel van het Zuid-Limburgse heuvelland. De heuvel kan worden beschouwd als een van de verste uitlopers van de Belgische Ardennen en de Duitse Eifel. Het meest bekende gebouw is de ruim 350 jaar oude Sint-Rosa-kapel uit 1675. Hier trekt ieder jaar op de laatste zondag van augustus nog altijd de Sint-Rosa-processie naartoe. Krombrood-rapen is een oud folkloristisch gebruik waarbij halve maanvormige broodjes, zogenaamde krombroodjes, in Sittard al eeuwenlang rond halfvasten worden verstopt of naar beneden geworpen. Naar beneden lopend kom ik langs een 7-tal voetvallen die geplaatst zijn langs de weg die naar de Sint-Rosa-kapel leidt en langs de Krombroodjesberg. De Hof van Olijven, een in de 20e eeuw aangelegde imitatiegrot met beelden van Jezus en een engel.
Langzaam nader ik het centrum en kom langs het voormalige bastion Fort Sanderbout in de vestingwerken van Sittard, waarvan wordt aangenomen dat het op een versimpelde manier volgens de Dürer-methode was versterkt. Het is het laatste bolwerk van de stad waarvan nog restanten aanwezig zijn. De route komt langs zonnetuin Cours Solanus, een Franse tuin. Deze tuin is onderdeel van het voormalige Jezuïeteninternaat. Cours Solanus is een van de meest bijzondere plekken in de stad. Een bijzonder gegeven van deze zonnetuin is het behoud van de originele elementen. Het oorspronkelijke marktplein van Sittard was gelegen op de huidige Oude Markt in het oudste gedeelte van de binnenstad. Toen de stad zich omstreeks het jaar 1300 fors uitbreidde, werd het huidige grotere marktplein aangelegd. De Sint-Petrusstoel van Antiochiekerk is een grote gotische kerk. Ze werd gebouwd tussen de 14e en 16e eeuw op de plek van een oudere kerk en is uitgevoerd in Maas-gotische stijl. Door de eeuwen heen raakte de kerk meerdere keren beschadigd door brand en oorlog, maar ze werd steeds hersteld, onder andere door architect Pierre Cuypers. Het standbeeld van Toon Hermans, die in Sittard werd geboren en daar een belangrijk deel van zijn jeugd doorbracht. De beroemde cabaretier ligt ook begraven in deze stad.